elke vrijdag en maandag vanaf 8 uur de Keukenkampioendivisie. Live bij Fox. Grote problemen bij Telstar. Het scorebord is omgevallen, dus geen mandjes. We moeten het doen met vlaggen. En heel veel wind en vooral ook regen daar in Velzen. De actie is van Dylan Seys. Geen overtreding. En zo met de grote kans. Silla So krijgt hem niet achter doelman Wesley Sonneveld. Maar het gaat goed sinds dat hij erbij is gekomen bij RKC. Dat meedoet in de derde periode. Alle drie de wedstrijden wisten winnen, dus 9 punten. En hier de 1-0. Een uur gespeeld. Daan Rienstra maakt hem. Heel veel vreugde ook bij Dylan Seys. Naar de meegekomen fans. Baggerman, ingevallen in de tweede helft, geeft de bal mee aan Silla So. Die heeft Van Huizen voor hem. Die is Van Huizen kwijt. Nu de voorzet. Daar is hij. En dan het schot van Maatsen. Keurig netjes in de korte hoek. En Terren Maatsen met de 2-0 voor RKC Waalwijk. En nu zien we waarom het die ploeg van Fred Grim zo goed gaat. Kansen worden verzilverd. En de doelpunten is de ene nog mooier dan de andere. Dit schot, Dylan Seys. Nummertje 3. 0-3 dus. En zo gaat het maar door. Rienstra bij Silla So draait zich goed vrij. Enig geluk. En dan geen geluk. Want de paal. Het is al de tweede keer voor hem dat hij het houtwerk raakt. Het blijft 0-3 en Fred Grim is dolgelukkig.